Wel, hetgeen dat ik vandaag met jullie wil doen zijn twee zaken. Ik wil naar het verleden gaan kijken, zo ver terug als de oertijd, om zo beter te begrijpen waarom dat ons onderwijs vandaag georganiseerd is op de manier dat het is. En ik wil ook dromen over de toekomst, om te zien hoe we met de middelen die we vandaag hebben, het onderwijs in de toekomst kunnen verbeteren. Vandaar de titel van deze bijdrage over oertijdonderwijs en een onderwijsdroom. We gaan dus eerst terugkijken naar het verleden en naar een ver verleden. Ik beeld me graag in hoe leren eraan toeging in de oertijd. Er zit kennis in het hoofd van die mens aan de linkerkant. Hij weet bijvoorbeeld hoe hij een vuistbijl correct moet slijpen. En hoe brengt hij die kennis over naar het hoofd van de mens aan de rechterkant? Welke middelen heeft hij daarvoor? Een aantal. Hij kan praten en op die manier kennis overdragen. Hij kan ook dingen voordoen en op die manier zijn kennis overdragen. Hij kan tekeningen of woorden in het zand of op een rotswand schrijven en ook dat is een manier om kennis over te dragen. Aan de kant van de leerling, die kan nadoen, oefenen en daarbij feedback krijgen van de leraar. En de leerling kan ook vragen stellen om extra uitleg of verduidelijking te krijgen. Nu, laat ons dat eens vergelijken met een typische klassituatie van vandaag. En het is daarbij niet echt belangrijk dat het in het hoger onderwijs is. Dit kan ook in het lager of secundair onderwijs. Eigenlijk gebeurt daar essentieel hetzelfde als in de oertijd. Er zit kennis in het hoofd van de leraar en die leraar wil die kennis overbrengen op de leerlingen. Op welke manier? De leraar kan praten. De leraar kan dingen voordoen met zijn handen of met een demonstratieopstelling of gelijk hoe. De leraar kan zaken op een krijtbord, een whiteboard of een smartboard schrijven. De leerlingen die kunnen oefenen op hun schrift of op hun computer. En de leerlingen die kunnen vragen stellen om verduidelijking te krijgen. Eigenlijk helemaal hetzelfde als het in de zoals het in de oertijd al was. Waarbij dat we ons de vraag kunnen stellen, hebben we in die 10.000 jaar dan niets bijgeleerd? Is de situatie nu eigenlijk nog volledig hetzelfde als toen? En het antwoord daarop is ja. Er zijn niet alleen gelijkenissen met de oertijd, er zijn ook verschillen. Een van die verschillen is dat de kennis vandaag niet enkel meer in het hoofd van de leraar zit, maar dat die kennis kan gekopieerd worden naar een andere drager. Een drager die de leerling mee kan nemen naar huis als hij de klas verlaat. Een drager die hij gelijk waar kan openen om zo toegang te krijgen tot die kennis. En dat is niets nieuws. We kennen dat al zo'n 500 jaar, sinds de uitvinding van de boekdrukkunst, wanneer boeken massaal voorhanden werden, kan je kennis in geschreven vorm meenemen naar gelijk waar. Later werd dat ook mogelijk met beelden, in ontwikkeling van de fotografie. Je kan ook beelden meenemen naar andere plekken. De laatste tientallen jaren hebben we naast die geschreven kennisdragers ook geluidsdragers gekregen, waarmee je kennis kan vervoeren. Langspeelplaten, cassettebandjes voor de nostalgici onder ons van zekere leeftijd, daarna CD's. En dat werd ook mogelijk met beeld, eerst met VHS-cassettes, later met digitaal beeld. Die kennisdragers, het bestaan van al die kennisdragers, dat is een groot verschil met de situatie in de oertijd. Een tweede groot verschil is dat communicatie nu over veel grotere afstanden kan gebeuren. Lang geleden was het al mogelijk asynchroon, via koeriers, postbodes die brieven rondbrengen. Herinner u de tijden van het correspondentieonderwijs? Later werd synchrone communicatie mogelijk, via telefoon bijvoorbeeld. Met de telefoon die hier in beeld staat, was dat misschien niet zo gemakkelijk, maar laat dat een waarschuwing zijn. Veroordelen technologie niet omdat hij op dit moment nog primitief is. Die zal verbeteren, dus de telefoon werd later veel bruikbaarder dan dit toestel. Synchrone overdracht van kennis.
over grote afstand. En later werd dat ook asynchroon en synchroon tegelijk mogelijk via typisch het internet. Die extra mogelijkheden die hebben grote gevolgen gehad voor het leerproces. Leren in de oertijd, dat kon je enkel doen als die leraar en die leerling niet verder dan een paar meter van elkaar af waren. Als die afstand groter wordt, zo'n pakweg 100 meter, dan kan de leerling de stem van de leraar niet meer horen. De leerling kan ook niet meer zien wat er voorgetoond wordt. En tekeningen of notities die de leraar maakt, zijn niet meer te lezen. Slechter nog, als de leraar vertrokken is, dan heeft de leerling enkel nog zijn geheugen om die leerstof terug uit op te diepen. Dat is nu helemaal anders geworden. Als de leerling thuiskomt na school, dan zijn er dus die leerboeken of digitale bronnen waarin hij die leerstof nog steeds terug kan vinden. En om de leraar te horen, hoeft de leerling er ook niet meer vlakbij te zijn. De leraar kan een video ingesproken hebben, kan via een videoconferentie met de leerling praten. Langs dezelfde weg kan de leerling ook feedback krijgen of vragen stellen. Kortom, de verschillen tussen nu en de oertijd zijn heel groot, als je het langs die manier bekijkt. En dan zou je ergens verwachten, ja, de organisatievorm van ons onderwijs zal er nu toch helemaal anders uitzien dan in de oertijd. En dat is niet het geval. Ondanks al die verschillen blijven we nog vasthangen aan die oerorganisatievorm waarbij leerlingen en leraren heel graag samenkomen bij elkaar in een klaslokaal. Ondanks al de nadelen die dat met zich meebrengt. We jagen leraars en leerlingen iedere ochtend door files en druk verkeer om samen in een klaslokaal te gaan zitten. Als het tegenzit, jagen we ze door de regen, door sneeuw of door ander slecht weer. We zetten ze bijeen in vaak slecht verluchte lokalen waar luizen, verkoudheden en andere virussen naar hartelust kunnen overspringen. Waarom doen we dat allemaal? Ondanks al die nadelen, waarom houden we vast aan die oude organisatievorm zonder dat we daartoe echt verplicht zijn? Er zijn veel redenen en ik heb er hier een paar van opgeschreven. Een sociale reden. Mensen zijn groepsdieren. We willen bij elkaar komen. Maar hoeft dat per se in een klas? Ik denk het niet. Ik kom daar straks nog even op terug. Een hele belangrijke reden is volgens mij inertie. Iedere generatie die heeft een heel sterke neiging om aan de volgende generatie hetzelfde onderwijs te geven dat ze zelf van de vorige generatie kreeg. Want dat was toch perfect onderwijs? Anders zouden wij toch niet zo goed geworden zijn als we nu zijn. Onderwijs willen veranderen, dat is bijna toegeven dat je zelf slecht opgeleid geweest bent. En als iedereen in elke generatie er zo over denkt, dan verandert er natuurlijk niets of heel weinig. Een derde reden is wat ik babysitting noem, een eigenlijk ondergewaardeerde reden, maar tijdens de coronacrisis werd die toch heel duidelijk. We verwachten van onze scholen niet alleen dat ze onze kinderen onderwijzen, maar ook dat ze die kinderen van straat houden, terwijl de ouders aan het werk zijn. Dat is een argument dat meer geldt voor lager en secundair onderwijs, minder voor het hoger onderwijs, maar het speelt heel erg mee in het kiezen van de organisatievorm van een school. Nu, kijk eens goed naar die drie argumenten. Ik denk dat die wel helpen verklaren waarom ons onderwijs vandaag nog vaak oertijdonderwijs is. Maar geen van die drie argumenten heeft met de kern van het onderwijs zelf te maken. Dat betekent dat we die argumenten in principe aan de kant zouden kunnen schuiven, zonder daarom noodzakelijker in slechter onderwijs terecht te komen. En dat is wat de coronacrisis ten goede gedaan heeft, en er zitten ook goede kanten aan. Al die vastgeroeste gewoontes zijn losgewrikt, de vele bezwaren tegen verandering die er altijd waren zijn van tafel geveegd, en de hele onderwijswereld werd gedwongen om creatief in te spelen op een plots veranderde situatie, met al de middelen die we hebben, ook de middelen die pas na de oertijd uitgevonden werden. De vraag is nu, hoe gaan we hiermee verder? Wat kunnen we met die ervaring in de toekomst aanvangen voor ons onderwijs?
En in de tweede helft van mijn verhaal wil ik daarom mijn onderwijsdroom schetsen. Hoe zouden we het onderwijs in de toekomst kunnen organiseren? En mijn insteek hierbij is dat ik een toekomst wil verkennen die niet uitgetekend hoeft te worden door een overheid of door een grote onderwijsorganisatie. Ik ben in de eerste plaats geïnteresseerd in iets wat iedere leraar in elke situatie zelf kan doen. Of, op een iets grotere schaal, wat een onderwijsinstelling op zichzelf kan doen, zonder af te hangen van een nog hogere overheid. En als je al die individuele acties zou samenleggen, als iedereen dat voor zichzelf of voor zijn school probeert, dan kan het onderwijslandschap van onderuit wel eens sneller gaan veranderen dan we zouden denken. Laat mij die droom schetsen in een denkbeeldig land. Een land, dat oranje land daar in het midden van de kaart, met twee onderwijsinstellingen die elk hetzelfde vak aanbieden. Ik leg het uit voor een vak, maar je kan het ook op opleidingsniveau bekijken. In de praktijk betekent dat dat die twee onderwijsinstellingen elk een lesgever zullen te werk stellen die dat vak geeft. Nu heb ik een droom dat er moedige lesgevers opstaan die ervoor kiezen om hun vak digitaal aan te bieden. Door hun lessen op te nemen, door die lessen te streamen, door ze te verwerken in kennisclips, in leerpaden, door met een flipped classroom te werken, op deze en veel andere manieren. Daarmee vertel ik eigenlijk niks nieuws, want sinds corona weten we dat we die dingen echt kunnen. Nu, meestal zullen die digitale vakken alleen toegankelijk zijn voor de studenten die binnen de bubbel van de eigen instelling werken, de studenten die daar in die onderwijsinstelling ingeschreven zijn. Ik heb een droom dat die lesgevers die hun onderwijs digitaliseren, het ook aandurven om hun digitaal materiaal open te stellen voor mensen die niet als student aan hun instelling ingeschreven zijn. Ik heb een droom dat op die manier iedereen uit het land die wil meekijken en meeleren in dit vak, daar ook toegang tot heeft. Ik heb een droom dat er dan enkele studenten uit die andere instelling zijn, die dat digitale vak opmerken en die zeggen, tja, dat is wel een heel stuk beter dan hetgeen wij hiervoor geschulteld krijgen. Waarom krijgen wij hier ook niet zoiets? Ik heb een droom dat die lesgever aan die andere instelling zich dan ook gaat bezinnen over digitale lesvormen. Of beter nog, dat alle lesgevers van alle instellingen van het land die datzelfde vak geven, gaan samenwerken en een gemeenschappelijke digitale cursus maken, die ze dan geheel of gedeeltelijk geven aan alle studenten van het land, waarbij ze elk op zich beschikbaar blijven om hulp en feedback te geven aan de studenten van hun eigen instelling. Ik heb een droom dat uiteindelijk zo iedere student van waar ook ter wereld terecht kan bij elke onderwijsinstelling van de wereld om daar het vak te nemen dat voor die specifieke student het ideale vak is. En dat is een droom waarbij er alleen maar winnaars zijn. De lesgevers zullen meer tijd hebben voor individuele interactie met hun eigen studenten. De kwaliteit van de cursussen die gaat omhoog door samenwerking. De studenten hebben toegang tot een veel breder aanbod aan vakken. Onderwijsinstellingen kunnen studenten recruteren van overal. Te veel voorbeelden om hier allemaal te bespreken, dat is voer voor een ander verhaal. Dit betekent overigens niet dat studenten alleen maar achter hun laptop zouden moeten zitten, dat sociale interactie en persoonlijk contact verloren moeten gaan. Studenten hebben nog steeds de mogelijkheid om zich te organiseren in groepen die samen studeren. En onderwijsinstellingen kunnen dat faciliteren. En dat gebeurt nu ook al met onderwijsruimtes waar mensen samen online lessen volgen, discussies houden over een online les die ze net daarvoor gevolgd hebben, samenwerken aan opdrachten, dat soort dingen. Maar dan gebeurt dat omdat die studenten dat willen. En niet omdat het door de onderwijsvorm niet anders kan. Oeps, opgelet, tijd voor reclame. Excuses daarvoor. Aan de UGent geef ik al verschillende jaren twee vakken die volgens de methode die ik hier net beschreef georganiseerd zijn. En die vakken zijn vrij en open. Met de twee URL's die daar staan kan je daar zo in binnenstappen.
En omdat dat nu al een paar jaren loopt, zijn er ondertussen veel meer vrijwillige internationale deelnemers in die vakken dan er Gentse studenten zijn. En beide vakken zijn al overgenomen door een andere Vlaamse universiteit. Dus het model werkt. Het is niet zomaar een droom. Het kan werken. Dat digitaliseren van die vakken heb ik bewust low budget gehouden, omdat ik iets wil dat echt voor iedere lesgever bereikbaar is. En ik wou in dit verhaal niet opnieuw uitleggen hoe ik dat didactisch, praktisch en technisch aangepakt heb, want daar heb ik eerder al enkele video's over gemaakt. Je vindt de adressen hier op deze dia. Als er één dia is waar een screenshot nuttig is, dan is het deze. Daar kan je de didactische en praktische uitwerking bekijken. Dus als ik samenvat, de digitale tools van vandaag die bieden ons onderwijs de kans om uit te breken uit de oertijdvorm waarin het vastgeroest was. En zowel individuele lesgevers, opleidingen als instellingen hebben de mogelijkheid om dat te realiseren. Low budget en zonder grote technische hinderpalen. We konden dit eigenlijk al veel langer doen. De technologie was er al rijp voor, maar de geesten nog niet helemaal. En hadden we dit eerder gedaan, dan had corona ons op onderwijsgebied helemaal niet zo hard kunnen verrassen als het nu gedaan heeft. Maar in ieder geval heeft corona ons wakker geschud en wordt deze onderwijsdroom daardoor nu misschien sneller gerealiseerd.